naam van de Vader, de Zoon en de Heilige Geest, één God. Amen. Welkom bij een nieuwe aflevering van het Woord van het Leven. In deze aflevering gaan we het hebben over een vers uit het Evangelie van Marcus. De vers gaat als volgt. Wie gezond zijn, hebben geen dokter nodig, maar wie ziek zijn. Ik ben niet gekomen om de rechtvaardigen tot bekering te roepen, maar de zondaars. En deze staat in Marcus, hoofdstuk 2, vers 17. In Marcus 1 en 2, hoofdstuk 1 en 2, reist Jezus door Galilea. En hij komt daar veel mensen tegen en raakt ook best wel bekend. En op een dag is hij samen met zijn leerlingen gaan eten bij Matthäus. En toen ze daar aankwamen waren er veel slechte mensen en tollenaars. En tollenaars waren belastinginners als het ware. En zij waren best wel corrupt als het ware. Zij waren gewoon geen goede mensen. Jezus ging om met veel slechte mensen. En er waren ook veel slechte mensen die Jezus volgden. En toen de wetsleraren, die horen bij de fariseërs, dit hoorden, toen zeiden zij, waarom doe jij dit? En om even te verduidelijken, wetsleraren en de fariseërs, dat zijn eigenlijk mensen die best wel schijnheilig zijn. Die eigenlijk zeggen van, ja, ik geloof in God, kijk wat ik doe en ik volg de regels. Dat soort mensen waren het. En zij zeiden tegen Jezus, waarom ga je om met deze mensen? Ze zijn slecht, je moet niet met slechte mensen omgaan. En Jezus' antwoord hierop was deze vers. Dat hij niet is gekomen voor de mensen die gezond zijn of voor de mensen die rechtvaardig zijn, maar hij is voor de zondaars gekomen. Als wij allemaal goede mensen waren geweest, als wij geen zondaars waren, dan hoefde Jezus helemaal niet naar de aarde te komen. Net als dokters en ziekenhuizen. Als wij allemaal gezond waren, dus geen ziektes hadden, dan zouden er geen dokters zijn of ziekenhuizen. De kerk is voor ons een ziekenhuis. Wij gaan naar de kerk om Jezus te vertellen waar onze pijn zit. En als wij dan biechten, dan kunnen wij communie nemen. En als wij communie nemen, dan ontvangen wij het medicijn, het bloed en lichaam van Jezus. En daarbij krijgen wij in de kerk ook gebeden te horen, lezingen, de hymnen in de liturgie. En dat zijn ook allemaal dingen die helpen bij het beter worden, het genezen van onze zondes. Daarbij wil ik ook zeggen dat we nooit moeten denken, nee, ik heb dit gedaan of ik heb dit gezondigd, dus ik ga niet naar de kerk. Nee, als ik naar de kerk ga, dan gaan zij dit over mij zeggen. Of dan gaan ze dit met mij doen. Nooit moeten we dat denken. Wij zijn allemaal zondaars, oké? Iedereen is hetzelfde. Jezus is naar de aarde toegekomen om ons allemaal te verlossen. Niet één persoon. Daarbij is God blijer met het terugvinden van één verloren schaap dan 99 schapen hebben die er gewoon zijn. Hij wil juist de schaap hebben die verloren is. En over de wetsleraren. De wetsleraren die oordeelden over de slechte mensen waar Jezus mee omging. Maar Jezus heeft zelf gezegd in Matthäus hoofdstuk 7 vers 1. Oordeel niet opdat er niet over jullie geoordeeld wordt. De enige wie over ons mag oordelen is God. Wij moeten niet over anderen oordelen. Toch gebeurt het soms. Toch oordelen we soms wel over anderen. Maar denk dan aan het feit dat wij allemaal zondaars zijn. We hebben allemaal fouten. Maar wij hebben ons ziekenhuis. Wij kunnen beter worden. Wij kunnen de genezing ontvangen als wij naar de kerk toe komen, biechten, communie nemen, de lezingen volgen. En zo komen we dichter bij God. Dus, om nog een keer de vers te herhalen. Jezus heeft zelf gezegd, wie gezond zijn, heeft geen dokter nodig. Maar wie ziek zijn. Ik ben niet gekomen om de rechtvaardigen tot bekering te roepen, maar de zondaars. Staat geschreven in Marcus, hoofdstuk 2, vers 17. Ik zie jullie graag bij de volgende keer.